Welkom bij deze video, leuk dat je kijkt. Wie Eddie Termee wel een beetje volgt op social media, die heeft gezien dat hij de laatste tijd heel veel met grote swimbaits vist en vangt. En daar willen we natuurlijk meer over weten. Eddie, vertel, wat is het plan vandaag? Goedemorgen, we gaan vandaag met swimbaits, KGB-sets en een mooie nieuwe Gamakatsu, grote swimbait, gaan we op grote snoek vissen, op grote water. Wat verwacht je ervan vandaag, Eddie? Nou, ik hoop op een paar mooie grote snoeken. Het is hier groot water, diep water, 4-5 meter diep en zien of ze willen bijten. We gaan beginnen met de KGB set. En waarom vis je nou met die swimbaits? Er zit een mooie langzame zigzag actie zit erin en op de een of andere manier vinden die snoeken dat toch wel erg aantrekkelijk. Want wanneer kunstenaars gewoon de pluggen of zo minder werkt of sets, dan wil zo'n swimbaит nog super werken. Nou, ik heb er nu een loodverzwaring bij voorzitten zodat ik hem diep kan vissen. Dus ik kan nu natuurlijk niet gaan werpen. Dit is echt puur voor het slepen. Ik geef lijn en dan laat ik het lood op de bodem vallen. Dan draai ik hem 1 of 2 slagen binnen en dan. Nu weet ik dat hij ongeveer op 4 meter diepte zwemt. Maar met zulke gewichten voor je hengel, dan moet je zeker ook wel met zwaar materiaal vissen, Eddie, of? Ja, dit is eigenlijk een jerkbait hengel, 2 meter lang. De specter is tot 100 gram. Dus ik gebruik hem nu voor het trollen. Maar je moet wel een beetje pittige hengel hebben. Ja. Het heeft niet veel weerstand in het water, maar het totaalgewicht is toch wel redelijk. Toch even een wissel, Ed? Ja, even proberen. Deze kunnen ze in ieder geval goed zien. 32 centimeter wit met zilverkleurige strepen. Nou, als de snoeken dit niet zien in het heldere water, dan weet ik het ook niet. Dat die snoeken zo'n 32 centimeter lange witte swimbait wel opmerken, dat staat vast. Maar willen zij hem ook aanvallen? Is 32 centimeter niet te groot? Het zijn vragen die Eddie niet bezighouden. Hij laat zijn swimbait vol vertrouwen afdalen naar 5 meter diepte en houdt zijn hengel net even iets steviger vast. Hey, vis. Hoe voelt hij, Eddie? Voelt goed. Ik denk een mooie snoek. Op de Lofin 300. Dit is een mooie snoek. Vlak voor het net doet de snoek nog 1 poging om te ontkomen. Bij ongeluk raakt een van de dreggen in het net verstrikt. Nou jong, kom. Door kalm te blijven krijgt Eddie de vis gelukkig toch nog in het net. Vertel, Eddie. Zo, dat is een mooie of niet? Meteen al een mooie dikke vis. Op de Lofin 300. Harde aanbeet? Keiharde aanbeet. Prachtig man, mooie snoek, hé. Mooi begin van de dag toch? Zeker. Schitterend. Mooie scherpe tandjes in de bek. Een fantastische start van de dag. De snoek zakt af naar de diepte waar hij zojuist die swimbait greep. Hoe krijgt Eddie zijn swimbait zo diep? Nou, laat zien die montage. Eerst de Lofin. En dan een onderlijn van 40 centimeter. Minimaal 18 kilo trekkracht. En dan een pilker van 75 gram is deze volgens mij. En dan nog voor de zekerheid nog een stukje spinstang erbij voor. Stel dat die snoek de pilker zou pakken en die zou de hoofdlijn raken, dan ben je alles kwijt. Dat is niet de bedoeling. Dus het is totaal gewicht aardig veel, maar in het water heeft heel weinig weerstand. Kun je eens vertellen over die Luxe Lofin 300? Wat vind je nou het grootste voordeel daaraan? Het grootste voordeel is op groot water. De wilde zit vaak grote snoek en die pakt ook graag groot kunstaas. En deze Lofin 300 die is 32 centimeter lang. Er zit een verwisselbare staart bij, dan is die zelfs 35 centimeter lang. Die kunnen ze goed zien. Het is wit van kleur met zilverkleurige strepen. Als de snoeken dat niet zien, dan zien ze niks meer. Als ik ga varen, dan laat ik de pilker naar de bodem zakken tijdens het varen. En dan voel ik wanneer hij op de bodem valt. Boom. Dan draai ik hem 2 slagen binnen
En de loodvin die drijft, dus die gaat erachteraan, maar die blijft hangen. De lood valt op de bodem. Kom ik ook niet zo gauw vast te zetten. Het is hier nu 4,20 meter diep, dus ik zit nu op 3,5, 4 meter diepte te vissen. Nu loopt hij vlak boven de bodem, terwijl die loodvin die loopt normaal maar 30 centimeter diep of zo. Er zit een heel klein schroepje voor aan de bek. Nou, die blijft drijven en als je hem gewoon werpend vist, dan loopt hij 30, 40 centimeter maximaal diep. En nu vis ik hem met lood ervoor, vis ik hem gewoon tot 5 meter diep. Zijn er behalve die diepte nog meer zaken waar je op let bij stekkeuze? Ze zeggen, het spreekwoord zegt van onder een brug een dikke rug. Nou, snoek is gek op schaduwrijke plekjes en kunnen zich mooi verstoppen voor de aasvissen. Zeker onder bruggen en duikertjes en zo, er liggen altijd snoek. Dus je bent net gewisseld van kunstaas, zei die. Kun je vertellen waarom je dat hebt gedaan? Nou, iets ander formaat, iets andere actie en misschien dat de snoeken dit ook wel leuk vinden. Wat ik al zei, een mooi flink contrast op, zwarte streep op de zijkant van het aas. Misschien dat de snoeken dit ook wel willen pakken. De BVZ heeft zich in het verleden wel bewezen met dat aasje wat ik net liet zien. Ja, daar heb je er behoorlijk wat op gevangen zo te zien. Ja. Kun je een schatting geven, hoeveel denk je? Geen idee, want deze is al jaren oud, maar vis ik in de winter dan veel mee. Maar aantallen hou ik niet bij. Hoe lang geef je zo'n kunstaasje nou de kans voordat je zegt van nou, dit is hem toch niet? Nou, half uurtje of zo. Bij bepaalde obstakels een paar keer heen en weer heb getrold en ze doen er niks op, nou, dan wissel ik weer. Dan misschien als ze iets anders wel interessant vinden. KGB er weer op. Deze is al vaak goedgekeurd door de snoeker, dus moet het vandaag ook kunnen. Onderbruggen, dikke ruggen en verandering van spijs doet eten. Ja, vis. Er zit wel zin in. Wat gebeurde er, Eddy? Ik haal net de KGB-shed omhoog en meteen een aanbeertrap. Net dat ik hem omhoog haal. Tijdens het opvissen pakte deze snoek de zwembeet. Maar helaas blijft hij niet plakken. Hé, jammer. Maar wat ga je nu doen? Ga je nu alsnog wisselen of blijf je er toch bij? Nee, ik ga niet wisselen. Ik laat hem er toch nog eventjes aan hangen. Wat vind je nou de fijnste eigenschappen van deze KGB Chat-Shed? Je voelt hem lekker lopen. Als hij goed zwemt kun je gewoon voelen in de hengel. Mooie zigzagbeweging. En trek niet hard aan de hengel, dat vind ik ook wel belangrijk. Zeker als je de hele dag van 's morgens tot 's avonds gaat vissen. Moet je wel aas hebben wat niet de hengel helemaal krom trekt, want dan krijg je een lamme arm van. Het gebeurt wel vaker als de snoek een beetje vast zit. Als ze geen zin hebben, dan moet je ze eerst treiteren om toch tot aanbeer te verleiden. Ik wil nog wel eens een keer, dat gebeurt nog wel eens. Die dagen dat ze echt helemaal gek zijn, dat is niet zo heel vaak. Maar ik haal hem net omhoog en met dat ik de KGB Chat-Shed naar boven haal, dan pakken ze hem. Eddy's vertrouwen in de Live N300 is enorm. En dat is ook niet zo gek gezien zijn vangsten de laatste tijd. Zijn vertrouwen in dit kunstaas is zo groot dat wanneer het even rustig is met aanbeten, hij niet twijfelt en direct terugwisselt naar dit kunstaas. Ik heb die 3 meter hengel ook nog bij me. Ja, hey, vis. Hoe voelt hij? Ah, ik dacht eerst dat het een kleintje was, maar ik heeft nu pas in de gaten wat er aan de hand is. Ook weer een mooie snoek. Dacht ik tenminste. Valt nou mee. Oh, wat een mooie snoek. Zo.
een mooie snoek op de laaf in. Mooi hè? Ja, schitterend. De derde aanbeet van vandaag. Na die snoek laat Eddy zijn zwembeet snel weer achter de boot zakken om het met 3,5 km per uur te laten zwemmen. Helaas krijgt Eddy geen snoek meer te pakken, wel heeft hij nog een uitstekende tip voor meer succes. Hey Eddy, als jij mensen nou 1 tip zou moeten geven voor het vissen met zwembaits, wat zou die tip dan zijn? In de winterdag langzaam vissen, vlak boven de bodem. Rustig slepen, dat geeft bijna een vangstgarantie. Wil jij graag zelf eens aan de slag met de swimbaits die Eddy vandaag gebruikt heeft? Dat kan. In deze video verloten we namelijk 3 pakketjes met de kunsthazen die Eddy vandaag gebruikt heeft. Het enige wat je hoeft te doen om kans te maken op een van die 3 pakketjes is in de reacties hieronder aangeven welke van de swimbaits die hij heeft ingezet jij het mooiste vond en waarom. Onder alle inzendingen verloten we dan in totaal 3 pakketjes, dus heel veel succes met deze winactie. En Eddy, ik wil jou ontzettend bedanken voor een hele leerzame en leuke dag. Mooi, goed zo. En voor de kijkers thuis, bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doei!